kruispunt gaan we links. Met een euro omdat je naar links moet kijken. Dus een rode auto, kom je stoppen en kijk zelfs niet. Probeer te blijven rijden, Alex. Het heeft geen zin dat we hier blijven staan. Nee, we gaan door. Als het spannend wordt, Alex, dan stopte, want een band kost veel geld. Hè. Daarmee bedoel ik, een boord zijn raken kan een band om zeep helpen. Hier zijn we al geweest, wat dan niet wil zeggen dat je het van buiten moet leren, maar je moet wel eens snel aanpassen en denken. En uw kijktechniek is altijd hetzelfde, je probeert dat veilig, vlot en volgens boekje te doen. De tocht is goed bezig, los de verboden richting in en voorrang naar rechtskant zoeken hier. Kijk, neus naar de borden. En als je een hindernis ziet, blijft er niet naar kijken, dus ook altijd een vluchtweg. Nu, ik zeg nog, je moet doorrijden, hè. Maar stop hier al eens, zodanig dat je zelfs die bussen misschien kan ontwijken. En als ze niet kan, houden een paar meter afstand. Dat is nog niet gepensioneerd om te opstappen, dat duurt wel even. Hè. Dus ofwel pinkt nu naar links, wijkt hij naar links uit en red je gewoon door. Ik denk dat dat wel moet lukken. Ofwel blijf je 5-6 meter achter die bus dat je nog iets ziet. Hè. Contact zoeken of blijven rijden, tenminste als we nu gezien hebben. Kruispunt links. Hier zit er natuurlijk met het risico dat die bus kan gaan vertrekken of dat er een van achter de komt. Maar ze zijn op Als volle je bak aan het beslist, moet je instappen. het ook doen. Het gevaar is natuurlijk dat er een van achter de komt of een voetganger. We gaan rechtdoor? Linksaf. Naar linksaf. Oké. Winken naar rechts. Naast de grijze Clio stoppen en parkeren hier. Ja. Alles in gezien. Krap eens een centimeter achteruit. Nou, goed, hij heeft gesnapt. Ja. Het heeft gesnapt. Kruipen. Kijken. Blijven rijden. Alles afdraaien. Daar kijken aan. Ja. Alles afdraaien. Alles. Afsturen. Niet rapperijen, hè. Zijn rechter koplamp zien, nu weer recht zetten. Nu recht zetten. Hier kijken, draai dus 1 volle toer links. 1 volle toer links. Ja. Kijk nu alles links. Kijk nu zijn de achteruit. Kom maar.
Zodat hij constant piept, maar dan moet hij wel direct stoppen. Dat is even. Nog zo, zodat hij constant piept. Nog. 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 Koppeling doseren, je zit wel in een putteke. Als je goed staat, koppelingen en direct erin. Nu, als je alles naar rechts draait, kun je het nog oplossen. Maar dan moet je stilstand doen, alles afdraaien. Alles, alles. En dan kruipen, alles. Blijven rijden, wielen recht. Blijven rijden. Ja. En zinnig ongeveer in het midden staan. Neutraal handremmen. Ja.